Ik ben nou net binnen en ik heb hier een paar meiden uit het koor gevangen. Wie heet zich? Iris. En dich? Iris. Veerle. Robin. Mandy. En wie oud zit je allemaal, dames? 12. 10. 12. 12. 12. Ja, dat zijn al aardig ooie dames. Je komt allemaal uit Wiert, heb ik gehuurd. Ja. Maar ik heb ook gehuurd dat er heel veel verschillende kinderen zitten. Uit allemaal verschillende dorpen en uit wat voor dorpen allemaal? Uit Echt en ja, de rest weet ik niet meer. Wat zegt dat? Uit Echt en Wessem en dan Moezel. En ook uit Wiert dus. Ja. En is Moezel Wiert? Ja, dat is een week. Dat is een wijk, ja, dat weten we natuurlijk niet. Hey, maar wat is er nou zo leuk aan om in een kinderkoor te zingen? Ja, ik kan allemaal verschillende liedjes zingen. Het is gewoon leuk om te doen. Ja, en wat zegt er nog? Ja, ik vind het wel leuk om te zingen en zo. Want dan kan je ook laten horen waar je kind En kent ze goed zingen? Ja, best wel. Ja, dat zit hij gewoon over zichzelf. Dat mogen ook best wel. En dicht, dan kan ze goed zingen. Nou, valt je met. Valt wel met en dicht? Valt me. En wie kan er nou het allerbeste zingen van u? Ik denk allemaal even goed. Je ziet eigenlijk heel speciaal, want je hebt zelf een liedje geschreven, heb ik gehoord. Ja. En welk liedje is dat? Sokken. En wie gaat dat dan in zijn werk tussen een liedje schrijven? Is er dan ineens een idee of wie gaat dat? Nee, eigenlijk een vriendin van ons, die is nu verhuisd naar Oman. En die heeft het eigenlijk bedacht. Die heeft het bedacht. En wie heeft die dat gedaan? Die zat in de douche en toen begon ze opeens dat te zingen. Oké, en toen heb je haar geholpen met het oerschrijven of zo? Ja. En wat vindt Sergio ervan? Want dat is de dirigent, hè? Wat vond hij ervan? Ik vond dat een heel leuk liedje, dus toen mocht het op de cd. Mocht op de cd. Wie vind je dat eigenlijk dat je zelf een eigen cd hebt? Ja, dat is best wel leuk, omdat je dan... Ja, dat maak je niet iedere dag met. Nee, ik wil je net zeggen, want eigenlijk ziet je wel echt artiest, of niet? Ja. Ja, ik vind het heel knap en ik wens je heel veel succes. Dank je. Maakt zich als de mantel weg, maar liet geen kou. Want de ene laatste dingen heb ik al van jou. Vind je dit een duf verhaal met weinig pit? Luister dan hoe het met dat delen zit. Delen maakt vrienden. Delen maakt je blij. Het maakt de blinde ziende. Ja, delen maakt je vrij. Delen maakt vrienden. Delen maakt je blij. Het maakt de blinde ziende. Ja, delen maakt je vrij. Loop je wel eens langs een bedelaar op straat? Weet dan dat het om de kracht van delen gaat. Doe het net als Maarten, geef wat wat te doen. Deel je in de lied, zeg net ons mee in het koor. Delen maakt vrienden. Delen maakt je blij. Het maakt de blinde ziende. Ja, delen maakt je vrij. Delen maakt vrienden. Delen maakt je blij. Het maakt de blinde ziende. Ja, delen maakt je vrij. Ja, delen maakt je blij. Het maakt je vrienden blij. Ik ben Nathalie en dit is Marissa. En Marissa, hoe vindt je om in koor te zingen? Ja, ik vind het heel leuk en ik vind het ook heel erg leuk om te zingen. En het ontmoet heel veel nieuwe kinderen en zo, dus dat is wel leuk. En naar welk liedje gaan we nu luisteren? Het liedje het heet Doe je mee. En ik heb het zelf geschreven en ik zing daar ook solo in. Hey, doe je mee? Wij met z'n tweeën. Kom, doe nou mee. Wij met z'n tweeën. Als ik 's morgens wakker word, voel ik me oké. Want als ik weer zingen kan, voel ik me tevreden. Hey, doe je mee? Wij met z'n tweeën. Kom, doe nou mee. Wij met z'n tweeën. Ik zit lekker in mijn vel als ik dit liedje zing. Want ik doe toch lekker mee en ik zing voor twee. Hey, doe je mee? Wij met z'n
iets over de Stichting Katerijn? Nou, de Stichting Katerijn die is opgericht zo'n 3 jaar geleden. En we wilden iets met cultuur voor kinderen doen. Dus we hebben geprobeerd om enerzijds die kinderkoren, wat je dus kent, te organiseren en verder uit te bouwen. Dan hebben we nog kindertijd. Daar gaan dus hier in Weert een aantal kinderen hebben dus op bepaalde middagen de kans om samen te knutselen, samen iets te maken. En we hebben nog de kinderkerk. Dat is dus om iets voor kinderen in de kerk te doen, zodat het ook leuk is om naar de kerk te gaan. Ik ben 9 jaar, ik kom uit Wessem en ik vind het hartstikke leuk om mee te doen in het kinderkoortje, omdat ik dan heel veel vriendinnetjes krijg. Ik ben Amy, ik kom uit Wessem, ik vind het heel leuk in het kinderkoortje en ik heb een cd-hoes gemaakt. In het verhaal dat door Lucas wordt verteld, is geen tijd voor mooie woorden. Jozef moest toen hij het hoorde met Maria op de vlucht. Wassen, opbuigen, met galmen en tuigen, maar toch de belofte die al eeuwen is voorspeld. Kerstmis nog per jaar 2 dagen vrede, is dat een uitgekant verhaal. Je mag toch openen. Dit is Serge, onze dirigent. Vertel eens wat over het koor. Nou, dit koor heet Zing je te Pletter en dat bestaat uit 4 kinderkoren uit Meijel, Mikiko, uit Moeselbeert, Kikomo, uit het kinderkoor van Wessem en het kinderkoor van Echt. Ja, er zijn heel veel kinderen lid van die kinderkoren, zeg maar zo'n 20 kinderen per kinderkoor. En we hebben al die ouders gevraagd of ze het leuk vonden om een keer samen te werken, om 1 groot project te doen en een cd op te nemen. Nou, dat hebben we dan in mei gedaan. En nou bestaat het Zing je te Pletter kinderkoor uit meer dan 60 leden. En hoe vind je het om met de 60 kinderen te werken? Ja, dat is natuurlijk een fantastische ervaring. Normaal gesproken bestaat je kinderkoor uit 15, 20, 25 kinderen, zeg maar, zo ongeveer. Nou, dan heb je het wel gehad. Maar als je met 60 kinderen muziek kunt maken en als je dat geluid hoort, en als je dan ook de kick ervaart van kinderen onderling, maar ook van de ouders, die dan zien dat er uit zoveel plaatsen kinderen samenkomen om te gaan zingen. Ja, dat is een waanzinnige ervaring. Dat is hartstikke leuk. Het belooft wat voor ons allemaal. Ik ben Leandra, ik kom uit Weert en ik ben 9 jaar. Ik zit bij het kinderkoortje omdat ik er best wel veel van zingen hou. Ik ben Mandy en ik vond het geweldig om een cd op te nemen. Hoe heet je? Koen Guitjens. En waar kom je uit? Meijel. En hoe vond jij het om een cd op te nemen? Ik vind het heel leuk, want dan gebruik je heel veel energie en je kunt lekker zingen en daar hou ik wel van. En hoe heet jij? Loes. Hey, komt dit? Meijel. Vond jij het ook geweldig? Ja, ik vond het heel leuk om een cd op te nemen. Ja, en we hebben een hele grote verrassing voor jullie vandaag. Want omdat de provincie Limburg en omdat de Kinderkroon vindt dat jullie zo goed bezig zijn, dat Stichting Katerijn zo breed bezig is, want er wordt geschilderd en er wordt gezongen en er wordt van alles gedaan, hebben wij een verrassing. Maar eerst heb ik nog een andere verrassing, want jullie zijn uitgenodigd om te komen zingen op een groot muziekspektakel op 7 december. Lijkt dat jullie wat? Ja, dat dacht ik al. En ik heb ook nog een verrassing en die wil ik graag dus geven aan Serge. Jullie zijn genomineerd voor de Kindercultuurprijs. Gefeliciteerd. Zijn we er blij mee? Ja!